Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goeien, welkom vanuit de IJsselmar. Welkom bij het Scootjesjournaal. Van de midje wie hier alweer wedstrijd nummer 7. Ja, en de eerste weken die zit erop en dus kunnen wij hier de balans opmaatje. Hokkerscootjes toch het tieren best en hokkerscootjes stellen teloor. Daarover zullen we praten hier op de Batavier. En dat doen we mij Arne Tjerkstra, analist bij US en ik bemanningslid bij Grauw en scootjecommentator Gjalt de Jong. Maar nu eerst even wat feitjes op een rietje van Starem. Starem. De stad hier met zo'n 1000 inwoners. En het wie de eerste Nederlandse minskip die het stadsjochten kregen. En dat wie al in de 11e eeuw. Starem had ook een eigen scootje, de Zuidwesthoeken. En dit scootje wie de allereerste SKS-kampioen in 1944. En daar bleun het net bij, want ze waren nog volle vaker kampioen. Het heeft jaar, 1944, van mij er in 1951 kampioen geweest. Nee, 1947 weer kampioen geweest, 1951 weer kampioen geweest, 1954 weer kampioen geweest en 1969 van mij. 4 keer had ze kampioen geweest. En de laatste keer dat wie in 1979. En daarna hebben we niet meer wat jet van de Zuidwesthoeken. Het zijn dan dat ze elk jaar weer onder de stad stenen. En dit is de skipper van Starem. Douwe? Auke de Groot. Correct, Auke de Groot. Hij is bekend bij heel Starem. Orenverneemde inwoners bin Door de Bleker, Age Heins Boersma en het vrouwtje van Stavoren. Vlien hier gaat je net terug, maar de beelden van Simone Scheffer zullen we neer weer vergeten. Meer waar op Starem! En ik doe het weer de grote vraag, waar wint het hier bij Starem? Jannewoord. Jannewoord. Ja, daar Ja. hebben we. Ja. Daar ben je fan van. Daarvoor ben we hier. Ja, heren, welkom hier op de Batavier. Ik wil even naar een situatie, even naar Oude Tongetje. Had je met mijn permissie. Want ongeveer 18 verlieszeiden staan van ik hoor op als skipper van Langwaar. Want zo'n meer leeftijd en doe wie sto 62, kreeg net meer de echte topprestaties leeftijd. Dat wie, ja, dat wie in die win. Dat wie in die win. ja, dat En wat klopt. zeg ik? Oude Tongetje, in Langwaar. Pak de beelden er maar bij, jongens. Hier, de klimt zo als een atleet. Net op de Arie, anders... Dit is levensgevaarlijk. Nee, ik zit gewoon in het stoeltje, ik hoor helemaal naar te klemmen. Raymond die draait me naar boven. En ik hoef niks te doen. Alleen heb ik meteen met die strapjes langs. Die staan even net goed. Nou, dan doorstaat en hij liet je bij een zakje. Hij liet je een peker skotje. Ja, het is een rotzakje. En dan zet hij die del. Nou, daar is helemaal geen keus aan. Geen keuze, hoor. Nee. Nee, echt net? Nee, echt. Nou, ik vond het knap. En dan zou je het ook nog van, de best juist bestond toch hier worden? Ik film eigenlijk wel 50, maar ik ben Als ik dit zand. zou is 34. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Dit weer natuurlijk een geweldige zielerij, hè? Ja. Monsterachtig. Zo hebben we het bedoeld, hè? Zielen zoals zielen bedoeld is. Nou ja, je hebt gewoon alle elementen erbij. Ja, je kan soms beteren wat er natuurlijk wel zo zijn van jaren deze skippen, jaren discussies op dit wetter. Maar ja, ik denk, je wordt hier een topkoelt. Het zeetje, dat is een element erbij. Ja, die had er ook al bij het totale plaatje van het wedstrijd. Ja, nou, we zullen er aanstaan absoluut nog horen. Hè? Eerst maar even naar collega Arjen Bosselaar. Want die is echt weer ergens. Maar ja, waar? Arjen, kom maar in, jongen. Ik sta op de dik hier in Starem. Staveren mag ik misschien wel zeggen. Hier naast de Johan Frieshoofsluis. En daar rennen al een paar bootjes nog doorheen. Hè. Nou, rennen we even een stukje die kant op. Want als we daar sjuggen, dan lezen daar een paar scootjes. Die lezen daar ongeveer. Daar is het heel gezellig, maar wat muziek en meezing erbij. Dus daar sjug je mazen. Goed zo, kom maar aan met die waarom Arjen Bosselaar. Onder de heste ongeveer 24 jaar hesto skipper west. Ik zei ik al 18 vrienden best al ophouden als skipper. Nog zo'n orde krijger is Berend Mink. Hoe vies je eigenlijk dat Berend Mink het doet? Ik vind Berend, ik hier ietsje meer verwachten dat nota van Berend, maar het is skip aan de praat.
Dat hebben wij juist er ook wel jongen. En vooral omdat het een beetje minder wien is. Ik vind het wel knap. Ja. Ja. Dus hij bent dus even jonger dan mij natuurlijk. Ik zou dat absoluut niet meer aankennen. De scharnieren dat net meer zo goed. De knibbels en de enkel, dat ben scharnieren. Er zit wat slijtage op. Als ik nou een skipstuur of zo met dit waar, dan kan je me voor wel naar het Antonius brengen, is het niet? Yes, Ja, echt weer wel. Dat jij ze echt wel, jij die dingen kreeg in die staven, dat kan gewoon niet. Nee, Maar als je net nog met reden in, hoor. Dat valt mooi. Ja, dat valt mooi. En maar Beer, het zit nou een beetje, ja, gewoon, het is, ja, wat is het? Vlees nog vis, gewoon in, als het nou een Grieze Moeze klassement, wie is 10 ze boppen? Ja, ik denk dat je bent natuurlijk al heel lang skipper. En op dat moment, ik zie ook gewoon naar de punten daar. En op hemzelf, zo'n betieren, dus krijg ik wat anders zei, dan rent het skip wel. Maar hij zit net in het vaarrijn. Dat kunnen we wel gewoon simpelweg constateren. Maar goed, het skip rent op hemzelf wel. Dat kost Joert ik wel zijn. En dat kost Binama vond ik juist ik wel heel goed zijn. Er zit wel snelheid in. Maar ja, alles moet ik een beetje te plak vallen. Ik mijn bemanning en de situatie en het wetter. En ik weet eerlijk zijn net hoeveel als hij zelf traint hebben net. Ja, dat zou ik net weten. Zo Berend zijn natuurlijk met zijn eigen bedrijf. En in de huidige tijd, nou ja, ik denk dat je wat trainen moet om in de kop mee te draaien. Maar toch stekt het een wel een beetje dat ze net echt boppen in mij draaien. En ik heb hem, van de morgen hebben we hem even opzocht. Die broer is erbij, hè, voor het eerst. Ja. Dat is echt een toegevoegde waarde. Toegevoegde waarde. Past prima in het team. Ja, het is eigenlijk, het wordt nog een goal in de machine. En waar is hij nou dan? Ja, ik denk onder de loeken. Nee, hij is er nog net, hij komt er om. Nee, want die man zei, we ben hem vergeten. Nee, dat denk ik niet. Nee. Ik vaar net voort zonder mijn broer. Nee. En waarom is hij zo belangrijk? Nou, nee, iedereen is lekker wichtig. Maar ja, we vielen ook wel wat aan en hij kan goed hutzielen, wedstrijdzielen. De situaties kan er goed inschatten. Nou, en de vak is toch wat een belangrijk plakje. Want hij zit bij de vak? Ja. Dus ja, al met al gaat het prima. Maar ja, we moeten een beetje harder om bij de eerste trein te komen. We dachten dan, dat is te laat. Ja. Seizoen haast wat. Ja, nou dat is, de vrouw is wat heel. Dus daar ben ik even bij. En toen jij ik al een motor starten. Maar ja, dan ben je al te laat natuurlijk. Ja, want ze wonen eigenlijk een tier voor in, dan moeten het wetter al op. Ja. En daar komt Jensen nog gewoon. Ja, nou ja, goed, ik ben er. Dus het kan er gewoon in. Ja, gelukkig. Ja. Hey, hoe is die wisselwerking tussen Dij en Berend? Ja, super. Het gaat hartstikke goed. Dus vroeger altijd met Berend zield. Nou, en ik altijd bij de vak. Dus wat dat betreft vielen we elkaar hartstikke goed om. En Berend is een ervaren man en ik heb me hier en ik wil draait. Dus, je skipper west op hetzelfde scootje. Ik dat. Dus dat is, gaat super. Nou, ik zei, het is een super 2-1-hit. Ja, dat is ik. Alleen moet het er een minuut komen. En dus is het voor hem eigenlijk voor de hele mannen gewoon nog één keer een dijprijsje en dan is 2016 is slagen. Nee, net één keer een dijprijsje. Twee keer? Dag. Ja, dat is best. En ze juist, nou ja, dat doe ik goed mee. Maar ja, het moet wel even, om echt de eerste te worden is heel knap joh, de dag. Echt weer. Ja, dat zei Berend Mink. En nog eventjes, is een goede skipper. Ik vind Berend een goede skipper. Ja. Hey jongens, het is altijd een beetje van, hoe komt het bij Starem? Hè? Want daar is een statistiekje gehad. Ja, net als mij is de laatste 12 jaar of zo, is die er 8 keer oud. Het is hier altijd van, krijgt wol, krijgt net, kind wol. Als het iets te hard waait of als het uit de verkeerde hoeken komt. Nou ja, maar die hoeken, dan kan je dat nog wel zien hoe de CM staat gewoon hier opbouwt. En nou ja, hoe het waait. Nou ja, ik denk dat het nooit in de 4 of zo begint te zitten, denk ik zo'n beetje. Maar maar te zien wat voor CM die rent. Dus dat is gewoon de lijst hier op een lege wal. Als er weer nu de andere hoeken van het land komt, ja, dan is het een heel ander verhaal. Ja, maar is het nou een keer oorziel dan? Ja, zeker. Want je krijgt 3 voor de kop en je ligt daar stil. En als je draaien, als je een trode win wil, dan moet je eigenlijk eerst even een gangje maken. En of je moet even naar de baren in gaan, dat het even kalm is. En dan draaien en dan moet je weer op gang komen. En als je dikke klappen voor de kop krijgt, ja, dat kost een soort snelheid. En dat uiteindelijk weer dat wel heel mooi bekeken wat Liao had die bij Snits. Die kwam op mooi op bakboord op Snits. Net de volle verklappen nog, hè? Oh. Dat maar weer eens zien, hè? Oh, dat maar weer eens zien. Ik wist net als dat Ruudpak hier staat. Ja, nee, we beginnen naar het wedstrijdverslag. En we beginnen het wedstrijdverslag even met Berend Mink van, ja, waar moet je nou bij die start heel goed opletten? Nou, ten eerste kies je lange slagen, maatje. Ten tweede had je weinig leiden. Of helemaal niet anders. En ten derde kies je uitstekken.
En dat hebben we nog net kent, tot nota. Wij juist bij de onderste ton, bij het publiek op hele huizen is het ook ondiep. Dus er is altijd wel wat met de zweden. Maar hier kan je zwart steken en gang rennen. Dat is belangrijk. Dat is belangrijk. Ja, en dan ben we hier los op een IJsselmar bij Starem. En we zien correct als juster een songles. En dat is mooi voor het publiek, want die staan weer op het dik. En die kunnen het prachtig zien. Skipper Albert Visser van de Lemmer staat hier midden in het veld. En dat liep het beste plak. Correct als op Grauw had Visser weer een pikstart. En dan op Wooi, na die eerste tonnen, komen we in een heel lang cruiserek. En dan is het vanzelfs de vraag waar dan de beste koersnaam het. En als we dan bij die eerste tonnen komen, dan is het de Lemmer dat op het eerste plak luidt. En dat Snits en de Jouwer, die beide hebben een heel soort risiconaam. Maar zij stekken haar een scootje tussen de Lemmer en Langwaardel. En het kind alle jaar maar correct. Het is stuurmanskunst echt van de bopperste plank. En zocht dan naar Pieter Meter, maar Akram. Hij knalt zijn scootje hier gewoon tussen bij zijn broer Sieter op het scootje van Ljouwert. Dat gebeurt hier millimeterwerk op het hele Grutte Mar. Het kin alle jaar maar krek. En waar is dan Jenne Woord, de nummer 12 van het algemeen klassement? Daar komen ze aan. Gerard Pietersma en Simon die kunnen haar opmatje voor een geweldige inhaalwedstrijd. Want ze komen pas op plak 11 bij de eerste ton aan. En weet je nog, kijk, die situatie met Akram en Ljouwert. Ja, dit shot er eigenlijk een beetje hetzelfde uit. Maar in ieder lezen dan de varrangsregels zo heel oors. Want het is hier wordt zijn dat Jenne Woord vagien litten mat. En dat betekent dat zij die tonnen net ronden kunnen. En dus een extra rondje varramatten. Ja jongens, wat Pieter Meter... Ja, en die Berendek. Maar wat Pieter Meter die knalt hem er gewoon voor, hè, bij zijn broer. Nee. Nou ja, goed, dat mag je inschatten, de snelheden en alles. En die kon de krijg verdelen, alleen een Ljouwert die wacht au. En die denkt van oké, als toen daarheen is, dan let ik hem wel krijgen dat we in het gat vallen. En dat is wat Ljouwert dan... dus, maar is dat broederliefde? Nou, dat denk ik niet. Nee, want zijn broer zit op Ljouwert. Hij denkt, kan wel wat leien misschien. Ja, maar ik denk dat in die wedstrijden, als hij daar op datzelfde moment even net met de waande houdt, dan best met de waande van, kan ik het wel redden, kan ik het net redden. Maar hij moet wel risico nemen. En hij neemt echt een heel soort risico. Ja, dan kan het meegaan. Ja. Maar dat is absoluut geen broederliefde, want op het wedstrijd bestaat er geen broederliefde. Echt net? Nee, echt. Nee, maar het mes tussen de tosken? Ja, absoluut. Ja, nee, maar hij moet dus een heel soort risico nemen, want hij shot echt, hij zit er goed voor in het algemeen klassement, Akram. Ja, nee, dat klopt zeker. Dus, maar hij is gewoon enorm onvallen. Pieter die zal altijd onvallen. En dat hebben we op lang werk. Nou ja, dat had op een gegeven moment, dan komt hij in de situatie, dan zeg je, ja, hij is misschien niet te bot onvallen, want dan ben je niks zat tegenbij, of die lijn al heel tegenbij. Maar Pieter die zal altijd alle gewaard, want had er Joert ik dingen. Joert het er natuurlijk valt, ik kan uit de wedstrijd wij vinden. Dat is hartstikke een spieter voor hem. Het is nog even afwachten hoe dat verder uit de protest even weirent. Maar die zal Kom nog, hè? Ja, maar goed, maar dat, als toen ziet hoe onvallend wij die wij kan met Joert, wat er juist al litten had, nou dat had hier de Joert uiteindelijk wel hartstikke goed maken. Ja. Nou, we zullen vierde keer mijn wedstrijdverslag, jongens. Dan zien we dus echt hoe het oorrint met onder oren Akram. Want de Lemmer die had de leading dan al zo'n te start in handen. Maar ja, die verschillen die ben alweer heel erg liets. Nou, als een Oerension zitten Langwaar, de Jouwer, Snits en Akram alweer binnen de minuut van elkaar. En alles is hier dan dus nog mogelijk. Prachtige beelden hier op de IJsselmar. En dan, Jenne Woord. Kan Jenne Woord dan nog wat naar voren te komen? Naar die hele minne start. Gerard Pietersma. Ja, het antwoord is ja, want ze zien hier op het 8e plak. En gaan op ziek naar de Zuidwesthoeken die te kwart voor zitten.
En dan bad het onder de kop van de wedstrijd. Lemmer leidt er al een uur onder leiding. Maar bij de tweede Boppenwiense tonnen steekt Langwaar het scootje er skitterend tussen. En zo pakken zij hier de leiding. En opvallend is ook dat Snits pas volle letter komt. Hier komen pas de Snitsers Douwe Visser. En zij hebben in dit cruiserrek dus behoorlijk wat terrein verlend. Zo bot zelfs dat hier de nummer 2 in het klassement Jenne Woord er deun achter komt te zitten. De 2 klassementsleaders van de SKS zitten dus volle meer van achter in Joert. En als elke iemand dan opmaakt voor de finish, dan is het in één keer paniek. Paniek in de vloot, Jochsboppen in beeld. Knalt de jouwer vol op Akkerum. Nou, alle gedachten gaat het verkeerd in een bakboord-stuwboord situatie. Maar hoe is dat toch mogelijk op het rommenwetter van de IJsselmaar? Het is dreig te sjen, maar het gebeurt wel degelijk. Beide scootjes die moeten nek het zeilzakje litten en stappen uit de wedstrijd. Dat badjeer. En zorg ik eens een keer naar die skeer. Geweldige skeer, vooral bij het scootje van Pieter Meter. Het Akkerumer scootje. Ja, het mag echt een wonder jitten dat hier geen verwoen valt binnen bij deze onervaring. En dat betekent dat de situatie in de kop van de wedstrijd ver oors wordt. Want Sjoch uit het achterveld komt Grauw opzetten en zij strijden dan mij Langwaar om het eerste plak. Wat batten joer toch rollen in een soort hier op de IJsselmaar. Mooi duel met de Grauwsters en Langwaar. Maar na een hele lange wedstrijd van 2 uur is het al lang om Johannes Meter die zijn eerste oerwinning pakt. Zijn eerste oerwinning van 2016. En dat hien ze eigenlijk echt wel neder. Jim, hien dit wel even nodig, of net? Ja, je wint wel even aan tijd, ja. We hebben vorige week net al de beste resultaten geboekt. Ik heb er wel wat oertjes van wakkerlijn. En nou, deze is er. Wat maakt jullie het verschil? Dat weet ik eigenlijk net exact wat het verschil maakt. Ik denk een beetje, ik heb wel wat geluk. We hebben een net al de beste start. Eigenlijk van de ellende bij wat verder uit. En de wind die draaide wat en we pakken hem op en we komen zwaar bij de tonnen. Dat is dus mijn ervaring uit de stad. En toen we het trimmen letten. En wij hadden het idee dat het gewoon echt functioneerde. En zo ben we naar voren te skarrelen. Ja, zo ben ze naar voren te skarrelen. Gjald. Terug te winnen. Nou, ik denk het wel. Op een gegeven moment, dat zit ik, er ben een paar skippen waaronder dus ik een Langwaar. En de jouwer die zegt dus enorm opkomen. Dat koest op een gegeven moment dat ik zien. Dat mijn lijn op een gegeven moment lei Lemmer, die ging door de wien heen en Langwaar zat hem krijgt even wat via de tro. En die ging ook door de wien, maar die ron ik heuger dan het Lemmer die. Die Ron Heugen, hij houdt ik meer de gang. Lemmer die batste toch elke keer in die goal. En kreeg die toch even bats en dan kerst het gewoon zien. En dan koest het onder skippen gewoon zien. Ik leeuw het. Kerst ik zien, die zit ik mooi mee in het vaarijn. Die gelieren die hinder, denk ik, dit hinder denk ik 4 het minste les van de goal. De oren hinder al hinder toch wel knap hinder van. Ja, en Jim kon ik moet profiteren natuurlijk. Want Jim skarrelde helemaal. Ik nam mooi naar de tweede plak. Wij hier op bakboord konden we geweldig heeg uitkomen bij die onderste tonnenwaai naar die tonnenlijn verderop, hè, bovenin. En toen, hoe stuurboord pakte hem heel mooi op. Ja, en dan komt het zat te lezen. En toen kon er net meer voor u langs hoe stuurboord. Toen wij stuurboordlijn. Ja, dan pak ze het tweede plak. Geweldig. Ja, super. Ja, het roen heel goed. Het roen goed. En die grote schepen kreeg wat geld uit. Hij is te Langwaar en hij is te Ljouwert. En de Zuidwesthoek, daar ben een grote schip in die zee. En die zet een beetje bij de trog. En die komen dan toch vooraan te lezen, in feite. Ik vond op een gegeven moment is dat een hele mooie situatie. Het zal Anne net zien, maar dan kan je op een gegeven moment zien hoe heug die schip maar rennen. De Zuidwesthoeken die kwam op bakboord en Akkerum die kwam op stuurboord uit het veld. En als toen die hoeken meer te zoesten, nou ja, zit maar even normaal liters en zo er een 90 graden of meer 80 graden tussen zitten, maar dat weer lang. Er zit misschien maar een hoeken van 60 graden tussen. Zag wie bovenin soms de wind krijgt even oors. Dat is wat hier we heen komen. Dat er weer, denk ik, was soms ik wel lastig van, vaar ik hem helemaal uit die hoeken weiter. Want Janne Waard die deed ik een
afpikken, wat uiteindelijk voor hun heel vaak onvoordelig weer. Maar dat kan misschien ook wel krijgt als lemmer, omdat die minder die klappen pakken konden. En wat dan ik al zei, als wel de gang goed pakken en de koers die hust er wel goed erin en er wordt overheen geleerd, ja, dan heeft daar wel voordeel van. Ja, we pakken voor de volledigheid even de uitslag op kaart, jongens. Onder Fabbe hoort nog wel, want er zijn nog een aantal protesten. Maar op 1 dus Langwaard, 2 Grauw, 3 Ljouwert, 4 de Lemmer, 5 de Zuidwesthoeken, 6 Snits, toch wel weer knap naar voren ta. En die profiteert dus eigenlijk van het akkefietje met Akkerem en de Jouwer. Zo'n Jennewoord, 8 de hele mannen, 9 Drachten, 10 Heerenveen, dankjewel Harmen, dat is een kratje bier. Olve, Huzum, 12 Woordzijn en Akkerem en de Jouwer, die binnen beide net finished. Maar laten we nog even die situatie erbij pakken, jongens, van Akkerem en de Jouwer. We hadden nog een keer op beeld, we hebben binnen een beetje inzoomt. Het is lastig te zien. Het is gebeurt al hier, dat we 4 in, wat midden in beeld dus geboren, die botsing. Waarom gaat het daar nou mis? Nou, Jouwer die draait bij de boeikers van het wedstrijdwetter. En die wol achter Akkerem langs. En ze krijgen een dik en in. Ja, en net genoeg deel horen kennen en die knalt er bovenop. Die hier erachter langs moeten. Ja. En dat wordt direct. Ja. En dan slaagt het net en dan best de Maar waarom slaagt het dat dan net? Ja, ik zit daar net aan boord, maar het kan een inschattingsfout wezen. Dat kan. Ik zeg net dat het zo is, maar dat kan. Wat ik begreep, hier zei dat er hem op dat moment even net houden. Nee, dat kan kloppen. Dus dan kennen wij dat het misschien krijgt de scoort even wat er strak om. Maar al met al dus. Maar met die wien en al die krachten, dan kun je gewoon net goed sturen. Nou ja, daar zit niet toch een krachten op en een golfje speel je daar zeker een pad niet mee. Ja, het is al met al net echt het kampioenschap van de Jouwer, hè? Nee, absoluut niet. Nee, ik dacht even Joerpekkers dat erbij bij jongen. Want dat zie je heel mooi in, hè. Wat ik krijg dus Akkerem, zie je in allebei, dat has een geweldige race shield. En krijgt in het laatste cruiserij knallen ze er allebei uit. Ja. Ja, en hoe komt het dan trouwens bij Akkerem? Want Akkerem is net finished, ziet mooi voorin, maar die krijgt nou het gemiddeld tal punten, toch? Aan zijn klassement. En even meer wat ik dan heel snel heb je dat straks even uitrekenen. Ik denk dat ze dat gewoon krijgen en dan zullen de Jouwers gewoon 14 punten krijgen en dan krijgt Akkerem het gemiddeld en dan krijgt hij er 4,3 bij. Oké. Maar dus uiteindelijk verliest er, als dat zo er 2 punten verliest hij, liever dat er 2 of 3 worden weer. Dus dan verliest er door dit gebeuren 3 punten, 2 punten. Ja, nou ja, goed. In elk geval Snits bloot wel Bob Ornstein in het klassement. Maar Jochetje 0,8, Jennewoord 23,8. En hoe het dan precies komt met Akkerem, dat weten we dan nog net precies. Maar Grauw en Akkerem die zullen er wel heel dicht bij elkaar komen te staan. Dan gaan we naar je collega Arjen Bosselaar. Want Arjen Bosselaar, ja, net als mij, neemt ook nou de skeer op. De skeer bij Akkerem. Ja, Arjen, ik zit hier onboord van het Akkerem scootje. En zeg maar eens even. De ski is duidelijk te zien. En wat je rechts zit, is bemanningslid. Waar bist? Richard. Richard Koehoorn. En doseert het hier achterop toen het gebeurde? Ik zie hier de plak bij de scoort. Ja, dat is mijn taak. En wat gebeurde er precies? Wij hier een prachtslag is maar om een tonne. Wij hier een hele mooie gijp om een tonne. En we konden de hurtefutten dadelijks horen. En daardoor konden wij mooi tror in. En vol heger dan Langwaard en dan Jouweren. En wij konden terug tot de tonsjes. En zij zien al op het einde van het wedstrijdveld. En omdat wij die hurten zo mooi hier konden zij achter ons del cruisen. Alleen nog Langwaard, die koerde precies achter del. En Jouweren, misschien is er uit het roer rond bij Dirk Jan. En Dirk Jan die klapte sa, maar zijn opstekker. Maar de kop, en dan komt er zo'n hele grote kop aan, want Jouweren heeft een hele grote kop. Komt er sa in één keer hier in aan. Dus ik ben blij dat de Zwurderman en mijn scoortemaatje krijg op die nog even voeten wijzen koe. Maar ja, hij is hier rakken, hij is op een geek het rakken. Dus wij hebben aardig eens keer hier. En de scoort wie stikken. Dus we konden net oors dan ophoren, we konden net met fitters zielen. Hoe groot wie de schrik? Ja, behoorlijk. Behoorlijk. Wie een tocht van, we rennen naar een prachtig eerste plakje. Hij rond super. De hurten konden we mooi horen. Het is uit de wedstrijd. De skip kan nog staan lekker op de golven. Het wie een gouden slag die we maken. En dan moesten ze de wedstrijd verlitten. Dat is altijd snel. En nou? En nou moeten we even afwachten wat met het skip. We gaan morgen weer druk bezig met het skip. En we zullen beschensen maar hoe we dat spul morgen weer bij krijgen. Dus we beginnen we voor. Arjen, die is het Akkerem, jou is de moeder net op. Ze gaan er nog voor. Maar de just het. Er moet wel even wat repareerd worden.
Ja, allemachtig. Daar ben je wel even mee bezig, nevens mij. Slag het al hier nog? Nou, ik had dat het heel handige ISA-werkers zijn, dus wat dan, ik het zullen grif slagen. Maar die jongen is wat de meesten op Twitter, Dirk Jan, die van de Jouweren, die ben lek. Ja, lekker romp. Een lekker romp, onder water wien ze lek. Dus die moest nou in pompen en alles in gebeuren om, dus die zal ik grif nog even de wan maken. Dus die misschien met even omheen voor. Ja. En dan moet ze even repareren tegen maatje en dan krijg je maar mensen. Ze hebben een snijder ertussen, en dat heeft die man nee, maar die doek kan zich wel zielen. Maar dat is vrij laconiek. Ja. Het komt dan maar stop bij grauwzielers natuurlijk. Ja, nee. Nee, maar het stel dat er morgen weer zield worden moet en ze kan die doek er nog net uitkrijgen, nou, dan zielen ze maar die doek erin. Ja, maar oké, maar bij de jouwer, had die lek binnen. Ja, dat moet even maken worden. Ja. En daar heb je de hele snijde tijd voor. En dan ben ze mij niet weer aan de start, waar ben ik wel eens een nachtje er ook in. Geen paniek. En nee, we zijn wel een heel weekend er ook in, mijn mestmaatje. En hier zielden we de mest trouwen en dan in één weekend staan we nog een mest op. Mensen in Bezijn even de zaak uitstellen, een uur later beginnen en we winnen weer aan de start, dat weer maar lang waren, maar lang met zwaar. Dus dan wordt er goed werk, ja? Dan wordt er goed werken. Jongens, de eerste week zit erop en dus kunnen we de ballons opmaatje. De klassementsleider, Douwe Visser. Ja, een paar keer fenomenaal. Joert hier het wel dreig. En het er echt wel een beetje het gelok, hè? Nou, dat er twee tussenuit vallen. Nou, dat klopt. In dit geval zeker. Ja. Als je er iets in minste wedstrijd gaan. Ja, precies. Dan komt hij op 8e en dan krijgt hij de 6 punten bij. Ja. Maar ja, dat is dan ook een beetje het gelok van de misschien wel kampioen. Nou ja, ik had de beslissing die dat er kampioen wordt, ja. Dus, maar ik wel zeggen dat er komen nog toch wel een paar die ik wel een beetje op kan, maar dat zoek niet krijg ik. Als Steven zegt hoe mooi tactisch was, dus uiteindelijk ziet de meter van Leeuwen hem even dwong. En dat wie zien dat er verliest, doordat Leeuwen hem dat die kan bakboord aan de mond en die zielde gewoon even dat Safir dat er echt door de wie moest en dan moest het draaien en dan moest er later en dan kwam er eigenlijk dat van hem verkeerde hoeken hier wat op die boppen wie ze tonen en daar had er een proto mee verlenen en daar had Leeuwen een hele soort mee won. Ja, maar nog eventjes Douwe Visser, maar Snits, komt er wel eens in? Wat voor indruk maakt hij op je? Ja, hij is altijd wel rustig en die indruk, hij is stoïcijns in mijn beleving. In de wedstrijd dat weet ik het natuurlijk net, want daar is er net aan boord. En ik denk dat er iemand een beetje te volle lijst die van een zeeën, van de Golden. Dat heeft iedereen wel, maar ja, dat skip kan er wel een beetje futslaan met die Golden. Dus hij kon eigenlijk net zo heeg sterker, aan de wind zat er het eigenlijk woord, zeg ik het zeer. En wij konden dat vrij redelijk, ja. Ja maar je hebt een zeeskipper aan, hè? Ja, dat scheelt. Dat scheelt misschien. Zo, hier is binnenvaartskipper, en Jim Douwe zit op zee, hè? Misschien is dat het wel. Ik denk dat dat het verschil is. Dat is het verschil. Ja. Want wat ben nou nog zijn belangrijkste uitdagers, denk je? Nee, hier wil gewoon natuurlijk heug in de kap zien ombluwen. Ja, maar de belangrijkste uitdagers van Snits? In het klassement? Nou nog in het klassement? Ja. Nee, ik denk dat in eerste instantie ben dat ze nou Grauw, die had natuurlijk ook een te warde plakje, dus die had er ook voor het nabij en dan ben je aan de woorden akeren. Ja. Maar denk je hem echt dat je hem nog Douwe Visser van het eerste plakje Oostje te kennen? Ga je dat net denken, dan mij ophouden. Ja. Oké, maar is het realistisch? Ja, waarom niet? Hoe doe je dat dan? Goed zielen. Ja, oké, dat is een inkoppertje. Goed starten. Goed starten. Ja. En dat ik nou jood heb ik gigantisch genoten hier op die maar met Grauw. Die bemanning was super, de skipper was super, de adviseur achterop was super. Geen fouten maken, dan ging de korte relling die er echt weer. Dan kan ik wel janken bij wijze van spreken. Ja, maar dat weer jood bij u weer helemaal tip-top. Juist erik en jij juist erik. Maar dat is genieten. Ja, hè? Ja. En hoe uitte het hem dat bij jou? Ja, dat weet ik net. Dan was het trendje. Dat was trendje. Nou ja, nee, dat hoed ik net. Dat hoed ik net. Maar ik ben wel, hoorde altijd meter van Lodewijk, die zei, nou ben ik oud en nou ik begin samen te janken, zei hij. Nou, ik zei, hier ben ik dan net, maar ik ben wel, je ouder worden, word ik wat emotioneler. Ja, ik zit dan krijg je een Foppe de Haan moment. Arjen, ik zit van een week boven in de mest. Van een week, hè, dat wie juster. Ja, Toonsje. Week Jerry. Oh. Ja, dat heb ik net. Ja, ik ben Jerry. Ja. Ik zit helemaal boven in de mest. Alweer? Om per strap, in de mans, hè. En per strap te plakken. Dat zit altijd in die begint de hele bemanning te jongen van hij leven hoog, hij leven hoog. Ja. Nou, dat is Goelen natuurlijk. Ja, dat is geweldig, jongen. Dat is geweldig. Dat is echt geweldig. Ja. Toen hier ik even nou aars naar Rijn te even, dan van hem.
Maar ik kon het krijg inhouden. Ja, machtig. Ja. Machtig. Hoe vier die wat minder aan? Ja, absoluut. Nou, Ja. maar dan zie ik net bij man. Jongens, we drogen de tranen. We gaan weer even naar je collega Arjen Bosselaar. Arjen, ik sta hier nog heel tijd in de haven. En nou, dat is wel even grappig om te melden. We staan hier bij deze meneer. Meneer, heb je een beetje genoten van het wedstrijd heel nieuw? Het was een geweldige wedstrijd. Ik moet zeggen, ik heb respect voor alle skippers op de scootjes. Ik heb er nooit zo'n jongen als dit hier. Alle wedstrijden waar ik zeg op Omroep Friesland of hier in Starum. Het is één grote boppenslag. Maar we nou Starum zitten of Staveren? Nou, ik ben een snitser. Ik ben een sneger, dus ik ben verdouwen. Het waren vrouwen. Ja, dat idee hier al. Dat is echt de wet op orde. Maar ik moet zeggen, de Staversen zeggen allemaal Staveren. Net Starum, Staveren. Niet Stavoren, Staveren. En dat is eigenlijk een mispunt geweest om dat ooit te veranderen. Nou, daar is het. Wat er nog wel opvallend is om te vertellen, we tellen hier 1 bierke. We tellen hier nog een bierke, we tellen hier er nog een. Deze man heeft een heel soort vrienden, maar die staan hier alle jaar aan de zijkant. Die willen namelijk alle jaar net in beeld. Maar we hebben ze toch even. En dan mag ik nog één oording even. We hebben namelijk een rectificatie binnengekregen, dat zijn we even op ziek. Nou zorg ik die mevrouw even net hierin, waarschijnlijk correct wordt, maar we hebben een rectificatie binnengekregen. Die wil ik heel graag melden, we kunnen wel donsje in alle huizen. Ik ben net dat virus, ik heb juist net jongen, maar zij zei we kunnen wel donsje in alle huizen. Nou, ik denk dat ze hier echt heel goed donsje kennen, dus we gaan je nog even verder. En dan kun je fysiek nummer zo vragen bij deze jongen. Dus als je hem snel komt, dan kun je nog een fysiek nummer vragen. Nou, waar weer toch we dat nog? Heeft er nog even een fysiekje? Oh, en van een nummer? Ja. Ja, dat hebben we van mij al die informaten, hè? Oh, kijk eens aan. En de guard broeks weer dat, hè? En dan kregen maat en ik haast erin. Maar ja, wie een train zo volle bakken water kregen we. Hey jongens, morgen geen scootjes na, want dat wordt er net zield. Een hele seconde. Ja. Heus Sven, hij Douds. Dat wie jou praat? Ja. Maar Sven en Douds? Hij beloofd. Is dat beloofd? Hij beloofd. Ja, wat je tas is maar je dwang, hè? Ja, dat ook. Nou, bij deze, dat is echt weer clear. Maar, bedankt daarin. Ja, graag die. Dat kennen al hier, hè? Maar jongens, morgen even net zielen, daar ben ik wel even op tafel net. Ja, het is goed. Ja? Goed. We hebben een heleboel harde wienhand en dat is goed. Even een rustdag. Het komt er aan op orde En we burg. gaan jongen even niet een extra kepen, hè? Zo. Ja. Nog even heel kwart, waar stelt nou dan die echt teloor? Dat is trouwens van, nou, daar hier ik echt volle meer van verwachten. Maar dat komt er dus die eerste weken, komt er absoluut net uit. In een schilderij bedoelst? Ja. Ja, ik ken er niks aan doen, maar ja, dan Huzum die valt er toch heel tussenuit. Het Joert redelijk nog een beetje de skeer weer behind houden. Ik mag zeggen, dat vind ik dan heel mooi voor die jongens en alles, maar ze hebben gewoon dikke punten en ze willen misschien wel alle maten geraken. Juster hangt krijgt en maar loren wie praat, maar zij weer harde kapper voor, maar het is wel dreig. Ja, maar dat ben ik wel een beetje van zijn wend, toch? Ja. Nou ja, dat is weer. Dat ben feiten. Daar kan je net omheen. Dat is, ja. Jongens, manje, dan ben we er vanzelfs weer. Even het waarkaartje erbij, want hoe komt het met het waar in woord zijn? 21 graden, dat is aardig. Maar krijgt 6, wat is de verwachting, uit het zuidwesten. Krijgt 6, kan je dan wel ziel worden? Ja. Ja? Geen enkel probleem? Nou, het probleem weet ik niet. Als er iemand omgeeft, dan kent het kind dat net. Maar zoals op het binnenwater stiert geen zee. De mar is een leuke diep. Op plakken ik net, maar daar kan je misschien een beetje rekening mee houden. Maar daar kan er zield worden. Oké, dus Git Sabisa terug. Aanstaan gaat net erop en dan krijg je de Ja, dat weer de vorige keer, Ja. hè? Dat zeiden ze de vorige keer. Ja. Het is net meer van deze tijd, als je een hele minne stad hebt, dat je dan nog weer helemaal naar voren zielen kunt. Nee, dat dat klopt. is dus analist, hè, Arne? Ja, oké. En twee nachtjes sliepen, later wie het oude visser. Ja. Vind je er bij de Veenhoop en winnen. Ja. Maar ik zit gewoon nou in we zijn gaat het erop. Het gaat gewoon terug. Ja. En anders kun je bellen thuis met je Arne Tjerkstra. Goed zo, heren, tierentank. Keep je ernaast nog even in orde. En dan heb ik geld om de volgende keer, jongen. Ja. Morgen dan dus geen scootjesjournaal. Manje ben we er weer, dan vanuit Woord zijn. En waar is dan te gast? Oud Cambuur trainer, Tjinwurg werkzaam bij de FC Grace. En dan heb ik het vanzelfs over Henk de Jong. Die is dan te gast. Ik zou zeggen, ont Manje, ont in Woord zijn. Dag, goed weekend.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.